goed. Maak je handen uit. We zijn een mooi eindje aan het fietsen vandaag. Ja, klopt. We hebben een uitje vandaag met z'n tweeën. Doen jullie dat vaker samen fietsen? Nou, niet zo heel vaak, nee. Nee, meestal gaan we wel apart van elkaar. Het tempo ligt toch wel iets anders. Ja. Okay. En wie moet het meest bijbenen? Ik? Sorry. Ja, ik. Oké, want u heeft een wielrentenue aan, lijkt het. En u gewoon de gewone outfit. Ja. Wie is hier op welke fiets? Ik ben op een e-bike. Okay. En hij is op een mountainbike. Oké. Nou, we hebben nog een weekje vakantie en dan ga je nog even samen wat dingen doen, hebben we besloten. Dus vandaar dat we samen vandaag op de fiets zijn, rondje de Leien. Okay. En is het een vaste route die jullie vaker doen? Nee, ik heb het laatst 1 keer op de mountainbike gefietst en toen zei ik van, dat moeten we een keer samen doen. Dan gaan we lekker eten even hier bij het paviljoen en dan straks weer door. Zometeen even lekker wat eten en dan even bijkomen? Nou, bijkomen. We hebben net 15 kilometer gefietst, dus van bijkomen is nog geen sprake. Precies. Waar komen jullie vandaan? Uit Marem, Groningen. Oké. Dan zijn jullie helemaal hierheen gefietst of met de auto? Nee, we zijn hier naartoe gefietst. Oké. Dus het is jullie vakantie, een fietsvakantie? Of? Nee, gewoon een dagje. Een dagje op de fiets. Oké, kijk. En waar gaat de reis straks nog heen? Ja, om de Leien heen en dan Drachten, denk ik. En dan waar het pad ons brengt, misschien wel via Bakkeveen terug naar Marem.